13 jongeren met een diploma op zak. Jongeren die willen studeren, maar niet goed weten wat ze moeten kiezen. Zij zijn in september begonnen aan het nieuwe oriëntatietraject Noord. 3 maanden lang leren ze 2 dagen per week van alles over studies en beroepen en over zichzelf. Dit is voor jongeren die het moeilijk vinden om een studiekeuze te maken. En dan kan het zijn dat je bijvoorbeeld gewoon heel veel dingen leuk vindt en dan moeilijk vinden om er 1 ding uit te kiezen. Het kan zijn dat je er gewoon nog nooit mee bezig bent geweest, omdat je heel druk was met andere dingen, zoals je eindexamen halen. En we hebben ook deelnemers die bijvoorbeeld al wel met de studie zijn begonnen, maar er toen achterkwamen van hey, dit is het niet. En nu tegen de vraag aanlopen van wat wil ik nu? We zijn in de groep niet alleen bezig met opdrachten en het maken van tests, maar we gaan ook veel op pad. Om het door zelf te ervaren van hoe is het nu op de werkvloer en om daar rond te lopen. Zowel bij opleidingen als bij beroepen. En dat doen we door middel van snuffelstages, interviews en ook proefcolleges volgen bijvoorbeeld. Het is ook moeilijk om een keuze te maken. Er is een enorm aanbod aan opleidingen en aan mogelijkheden. En de druk wordt steeds groter, ook vanuit de financiering, het sociaal leenstel wat er aankomt, om vooral goed te kiezen, zoals we dat noemen. En dat ligt best wel druk op jongeren.